Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De politie heeft gisteren bij een controle op wapens en drugs bij Marnix College Cascora excessieve machtsmiddelen ingezet. Leerlingen moesten hun broek laten zakken en naakt voorover bukken. Naar aanleiding van deze controle sprak de extra met een leerling van 15 jaar oud over diens ervaringen. Iedereen op school onderging de controle, vertelt de leerling. De politie kwam vroeg in de ochtend en verraste daarmee de docenten. Geen van de docenten, noch de ouders van de leerlingen, die over het algemeen minderjarig zijn, was op de hoogte van de controle. Volgens deze leerling werd iedere klas van de school volledig doorzocht en werden ook de tassen van alle leerlingen onderzocht. Daarna werden uit iedere klas een aantal leerlingen uitgezocht voor een meer diepgaande controle. Ze namen ons 2 aan 2 mee naar de docentenkamer. Pas daar kregen we te horen wat er zou gaan gebeuren, vertelt de leerling. Ze moesten zich compleet uitkleden, waardoor ze naakt tegenover de aanwezige politieagenten en de andere leerlingen kwamen te staan. De opdracht die daarna volgde was om 2 keer te bukken, zodat er gecontroleerd kon worden of er iets zou vallen. Verschillende statenleden vragen zich af of de noodwet die gericht is op het tegengaan van COVID-19 nog wel nodig is. Die proportionaliteit kwam gisteren aan de orde tijdens een statenvergadering. Premier Gilmar Pik-Pissas bracht in zijn antwoord naar voren dat hij niet vindt dat de wet tot nu toe buiten proportie is gebruikt. Iedere keer dat er nieuwe maatregelen genomen moeten worden, worden deze eerst uitvoerig geanalyseerd door het crisisteam, op basis van criteria uit de epidemiologie. Hierbij wordt volgens Pissas ook rekening gehouden met de economie en met sociale gevolgen. Uit de analyse komt een oordeel naar voren op basis waarvan de coronamaatregelen opgeschaald of afgeschaald worden. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na momento que ta comini abo. Dieven zijn er met de complete kluis van hun juwelier vandoor gegaan. Volgens de extra een schaamteloze actie in het centrum van Punda tijdens de avondklok en praktisch voor de deur van het politiebureau. Volgens de laatste berichten gaat het om 4 of 5 goed voorbereide mannen die juwelier Jackie in de Madurostraat hebben overvallen. Naar het schijnt hebben ze met een pick-up de ijzeren deur losgetrokken en zijn vervolgens naar binnen gegaan. Ze gingen recht op hun doel af, namelijk de kluis. Ze zijn er vervolgens vandoor gegaan met de kluis nog hangend achter de pick-up. De markeringen van het slepen van de kluis zijn op straat te zien. Aan het eind van de maand komen er wederom meerdere werklozen bij. De reden hiervan is het sluiten van een grote autodealer die verschillende merken verkoopt. De dealer verloor eerder al de licentie voor het verkopen van een Amerikaans automerk. Het is geen geheim dat de verkoop van auto's op het moment niet goed loopt. Dealers hebben geprobeerd grote evenementen te houden voor de verkoop van hun auto's, maar de interesse bleef uit bij de meeste mensen. De betreffende dealer heeft inmiddels al verschillende werknemers ontslagen en de rest op de hoogte gebracht van het sluiten van het bedrijf eind deze maand.
KLM gaat de tarieven voor het reizen met een huisdier flink omhoog gooien. Een huisdier in het ruim gaat per 9 september voor een enkele vlucht $400 per bench kosten. Voorheen waren de kosten van transport van een huisdier van Curaçao naar Nederland $200. De KLM voert dus een prijsverhoging door van 100%. Dat blijkt uit correspondentie tussen de luchtvaartmaatschappij en klanten. Bij KLM worden huisdieren boven de 8 kilo vervoerd in het ruim. Kleinere dieren onder de 8 kilo mogen in een reistas onder de stoel. De tariefsverhoging is des te opvallender, aangezien het transport van een huisdier bij luchtvaartmaatschappij TUI rond de €70 kost. Uit cijfers van luchthavenautoriteit Aruba Airport Authority blijkt dat het aantal passagiers dat tussen 2017 en 2019 van Aruba naar Curaçao vloog met 60% is afgenomen. Hier komt de krimp van 48% tussen 2012 en 2017, die het Amsterdamse economisch onderzoeksbureau CEO meldde in een rapport, nog bij. In het rapport wordt gepleit om de connectie tussen de Caribische eilanden te behouden. In 2012 waren er nog 3667 vluchten van het Reina Beatrix vliegveld naar Curaçao, terwijl er in 2017 net iets meer dan 2000 vluchten gingen. Een krimp van 40% van het aantal passagiers. Een droom die startte in 2016 is nu werkelijkheid geworden. Zo opende Takay Doran gisteren de persconferentie bij de Movies, waarin hij aankondigde dat de documentaire Churendi de eindsprint deze maand eindelijk ook op Curaçao te zien zal zijn. De première is op 14 september voor genodigden. Aan het eind van die week, op 18 en 19 september, gaat de documentaire voor het publiek draaien. Met behulp van een aantal stichtingen kunnen meerdere scholen de documentaire gratis gaan bekijken. Op 27 september, tijdens de schooluren, zal de documentaire op een groot scherm in Punda en Otrobanda afgespeeld worden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.